Goeiedag beste mensen en leuk dat je zocht naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. Er weer juist een reactie onder de video kwam over hoe lid worden kerst van de Frieske Vlogger. Nou ga ik even twee dingen lessen ophellen al. Dat is een Google kaart. En hier in mijn hand heb ik een Paysafe kaart. Je moest even twee verschillende manieren zien letten. Hoe staat lid worden kerst van de Frieske Vlogger? Nou mensen, ik ben maar even achter mijn computer doken. Wat dus de bedoeling is naar YouTube. En dan zie ik eens de Frieske Vlogger. Natuurlijk weet je hem dit al hier al. Kies naar zijn kanaal. En dan kun je hier op lid worden drukken. Dus dan drukken we op lid worden. Dan moet er even laden. En dan just hier een aantal, dit is van laptop en Apple producten. Oh ja, als je trouwens een iPhone haast, dan moet dit wel via internet, dus via Safari. Oors lukt het net, via de app kan het net voor meer dik. Zo, ik heb hier een Paysafe kaart. Dus gewoon een bondje. En toevallig ga ik hier nou een tientje op staan. Dus, dat willen we even toevoegen. Terug eerst naar de website van Paysafe Card te gaan. Gaan we naar de website van Paysafe Card. Ja, doe maar. En, nou, dan kun je registreren of inloggen. Registreren, ja, dat is gewoon een accountdomeintje. Waarin die een paar vragen stelt en dat moet dan beantwoorden. Maar ik heb al een Paysafe account. Wat goed is. Zo. Zo, en dan kom je ook op dit scherm. En nu komt het belangrijkste. Want nu ga je hier een 16-cijferige Paysafe Card code invullen. Die code die staat hierop. En die moet dan hier invullen. Dus dat gaan we nou even doen. Nou. Dus dan ga je te goed zeg maar opladen met die pincode van de Paysafe Card. Dan ga je weer terug naar het YouTube kanaal van de Frieske Vlogger. Dan door het Paysafe Card toevoegen. En dan druk je op kopen. Nou, dan logst weer in met die e-mail en die wachtwoord. En dan zou je het koppelen. En dan staat er welkom. Wij zijn blij dat je lid bent. Tja. Dus dan best lid. Geweldig. De Google Play Card methode. Ik ga hem alvast even van dit ding afhalen. Zal je hem zien? Dus daar ga ik hem al even van afhalen. Wat de bedoeling is. Zit er een code. Dan druk je op dat icoontje daar rechtsbovenin. Dan eerst naar betalingen en abonnementen en naar code inwisselen. En dan krijg je dit scherm. En dan vul je die code in, die ik krijg niet zien, maar bij hem is dat dan een orencode. Dus die vullen we het even in. En dan krijg je dit beeld. Nou, 15 euro toevoegen om je account. Bevestigen. En dan is 15 euro toegevoegd aan je account. Dan eerst naar YouTube daar. Dus dat gaan we nog weer even aan. Nou, hier zit al bovenaan, toevallig. Eerst naar het kanaal. En dan druk je weer op lid worden. Nou ja, eerst dit nou lidmaatschap verlengen. Want ja, ik krijg op mijn laptop even zien letten hoe het werkt. Dus we drukken op lidmaatschap verlengen.
En dan zag je hem nou, denk ik, zwart beeld, omdat het gaat om betalingen. Maar ik mijn vingerafdruk even scannen om te bevestigen dat ik het wel echt betalen wil. En dan zag je hem het weer van, nou welkom, we zijn blij dat je lid bent. En op deze twee manieren wil je dus lid van de Frieske Vlogger met een Paysafe-kaart. Die kerst krijgen, ja, die kerst online keepje, maar voor de meeste mensen denk ik dat het handig is dat het gewoon naar een Apita is. En daar hebben we dan zo'n Paysafe-kaart. En zo'n Google Play-kaart kerst dan ik bij de Albert Heijn krijgen. Vond dit nou een leuk filmpje, een interessant filmpje? En denk nou kan ik lid worden. Doe dan een duim omhoog, abonneer op het kanaal en ja, we vooral lid. Geweldig.